Er in het verleden door de toenmalige staatssecretaris besloten is dat er op de 3 eilanden, Saba, Sesia en Bonaire, dat daar gezaghebberswoningen zijn. En in dat kader hebben wij de opdracht gekregen van onze opdrachtgever, het ministerie van BZK, om deze gezaghebberswoning, die oorspronkelijk als gezaghebberswoning was gebouwd, te renoveren. En we hebben heel bewust gekozen om deze woning te renoveren, omdat het een klein beetje een beeld is van Bonaire, omdat hier altijd de gezaghebber heeft gewoond. Hoe lang is dit al een gezaghebberswoning? Nou, ik weet het niet helemaal precies, maar ergens in de 50, 60 jaren is deze woning gebouwd. En sindsdien is het een gezaghebberswoning. En hoe lang staat hij nu al leeg? Hij staat ongeveer nu 2 jaar, 2,5 jaar leeg. Omdat de vorige gezaghebber, de heer Todé, in de tijd gezegd heeft dat hij hier niet meer wilde wonen. Omdat het ook in een wat slechtere staat was. We zijn vorig jaar in augustus begonnen met de renovatie. En zoals het er nu uitziet zijn we eind mei ongeveer klaar. Kunt u iets vertellen over het financiële plaatje van deze renovatie? Ja, het gebouw. We hebben heel erg gezocht naar een modus om te zeggen van wat is nog reëel om in een woning te investeren, zodat het ook nog een reëel huurbedrag gevraagd kan worden. Nou, en we hebben een bedrag geïnvesteerd die ertoe bijdraagt dat het openbaar lichaam een reële huur gaat betalen. Nou, daar zijn we nu nog in onderhandelingen met het openbaar lichaam, dus ik wil eigenlijk die cijfers nu hier niet geven. Er zijn 2 functionele verbeteringen in het gebouw doorgevoerd. Eén is de doorgang, want de woning is niet alleen een woning voor de gezaghebber, maar het is ook een plek waar de gezaghebbers gasten zou kunnen ontvangen. En een van de functionele verbeteringen is dat er een nieuwe doorgang is gemaakt, zodat het publiek niet echt door het huis van de gezaghebber hoeft te gaan of langs de keuken om naar de porch te kunnen komen waar de ontvangsten zullen worden gehouden. Dat is de eerste verbetering. En de tweede functionele verbetering is dat er een nieuwe doorgang is gemaakt rondom de keuken. Die dus enerzijds natuurlijk voor de woning van de gezaghebber is, maar ook anderzijds op het moment dat er recepties zijn, ontvangsten, dan moet daaruit geketend kunnen worden. Het is een heel mooi huis geworden en ik denk als er zo meteen het klaar is en de tuin is mooi verder ingericht en het ziet er allemaal heel goed uit, dat er een klein pareltje is ontstaan voor Bonaire en dat was ook een beetje de bedoeling.